de samenwerking met de Korps Politie Aruba willen bevestigen en een nieuwe impuls willen geven. Zowel de politie van Aruba als de mariniers en marinemensen hier op de kazerne die voor de Nederlandse Defensie werken. Dus allebei zijn wij veiligheidspartners in dienst van Aruba. En ieder vanuit zijn eigen perspectief. Wij vanuit het militaire. Maar daar is een verschil, maar er zijn ook overeenkomsten. En die overeenkomsten die kunnen we beter benadrukken. En dat is wat we vanaf nu gaan doen. Korps Politie hebben we een strategie. En die strategie gaat over het zoeken en het verkennen van veiligheidscoalities, bestaand en nieuwe. Nou, dit is een bestaande veiligheidscoalitie die we nieuw leven in willen blazen. En inderdaad, zoals de commandant zegt, we hebben allebei hetzelfde doel als het gaat om ons land te dienen, Aruba te dienen. En in die hoedanigheid is het beter. Het is natuurlijk veel effectiever als we elkaar versterken. En Defensie, de Zeemacht, is een fantastische partner, een geweldige samenwerkingspartner met hele mooie expertise. En ook mooie middelen, equipment, die mogelijk ook kunnen helpen in de bestrijding van criminaliteit en dat soort vragen. Als ik kijk naar de veiligheidsvraagstukken, dan zien we bijvoorbeeld ook vraagstukken rond de zeegrens, de invoer van verboden middelen, dan wel andere criminaliteitsvormen. En wat ik al zei, zij hebben hele mooie expertise om juist specifiek op die terreinen om daarop te acteren. En zo zouden we dus bijvoorbeeld, maar dat zijn we nogmaals aan het verkennen en dat doen we ook altijd, wil ik benadrukken, in overleg met het gezag en met elkaar, hoe we daar zouden kunnen samenwerken. Bijvoorbeeld aan de zeegrens, maar het zit hem ook in opleiden en trainen. Wij hebben ergens eenzelfde taak. Zij hebben hele fantastische kundige mensen ook in dienst. Die ook misschien met ons kunnen kijken, kunnen samenwerken, kunnen trainen. Om het vakmanschap nog scherper te maken. En nog beter gezamenlijk het kunnen optreden.